hier eindelijk weer eens een bijeenkomst voor alle ondernemers, voor overheidspartijen en voor squallen, zeg maar. Om met elkaar te praten over wat doen we hier nou in de regio met de versnellingsagenda, wat baat er al hier en wat kennen we nog al hier. Van de subsidieregeling. Wat mooi dat we een keer weer een bijeenkomst hebben waar we wat meer mensen zien. Hè? Dat is gewoon heel fijn. Van mijn kant is het grote probleem waar ik als ondernemer in de maakindustrie tegenaan loop, maar ook de andere ondernemers, en dat is ook in deze sessie wat naar voren gekomen, is dat we heel moeilijk aan nieuw personeel kunnen komen. In de regio waar wij ons op richten, dat zijn de 4 noordoostelijke gemeentes van Friesland, binnen er ongeveer tot 100 tot 150 jongeren die thuis zitten en net naar school gaan en ik geen werk hebben en die daar echt net mee bezig zijn om dat te realiseren. En hoe kan KOP daarmee helpen? Nou, je KOP die helpt ermee door verschillende instanties een subsidie te gaan. Die had ons een lichte subsidie verleend voor het haalbaarheidsonderzoek. En wij zijn op dit moment druk dwaande met het haalbaarheidsonderzoek. Breder dan alleen maar het MKB, maar Dankjewel voor je verhaal. Hartstikke mooi. Als de mensen om die hinnen just, iedereen praat met elkaar, ik mensen niet elkaar net kennen. En dat is precies een van de bedoelingen van deze bijeenkomst. Dat mensen met elkaar netwerken en dat er hele mooie nieuwe combinaties en projecten ontstaan. Hou de stoel maar omhoog, dan weet je het. Ja, het klopt. U heeft een sticker. Ik ga even kijken. Daar staat dus bijvoorbeeld op, je wint een kopdopper volgens mij. Ja. We gaan dit vaker doen. We gaan dit 2 tot 3 keer per jaar doen. Dus volg ons in de media, social media, op Twitter, noem maar op. En, of mail ons info@kop.nl en dan kan je erbij wezen.